Dames en heren, het is vandaag een missie. De ouders van mijn vriendin zijn ziek en ik ga soep brengen. Dat doe ik met de auto. Hoe rij je auto? Goeie les. Kom, daar gaan we. Daar gaan we. En om auto te rijden heb jij natuurlijk een autosleutel nodig. Die steek jij in het contact naast het stuur. Dit is het stuur. Naast het stuur, ik hoop dat jouw auto ook een stuur heeft. Naast het stuur is het contact. Ik doe de sleutel erin. Dan druk ik onderin wel eerst even met mijn voet. Hier, dat kun je niet goed zien, maar geloof me, helemaal links zit het pedaal, het koppelingspedaal. Die druk ik in voordat ik hier aan draai. Deze hou ik ingedrukt terwijl ik nog een keer draai. En dan start de auto echt, dan start de elektriciteit echt. En dan ja, en loslaten. En de motor draait en we kunnen vertrekken. Maar je moet natuurlijk nog wel even eerst je veiligheidsgordel omdoen. Want anders dan heb jij wellicht een probleem straks. Met de politie of met jezelf. Links van mij staat de soep, maar daar zijn ook 2 knuppels. Dit is voor de versnelling en dit is de rem. Dit is de handrem. Deze drukken we eerst in en daarna duwen we hem omlaag. Dan is de rem van de auto. Dus we gaan al rijden. Dus ik duw snel met mijn voet ook even op de rem hieronder. Want we hebben koppeling, rem en gaspedaal. Maar daar wachten wij nog even mee. Dan moet ik de koppeling in zijn 1 zetten, de eerste versnelling. En elke keer, dat kan alleen natuurlijk als je met je voet nog op het koppelingspedaal staat. En elke keer als ik de auto iets harder wil laten gaan, dan druk ik weer het pedaal in met mijn voet. En schakel ik door naar 2, naar 3, naar 4 en naar 5. Er is ook een achteruit, maar ik ga alleen vooruit in het leven. Dus het is tijd om te vertrekken. Ik moet nog wel even de ruitenwissers aanzetten, want het regent een beetje. En dan gaan wij hier rechtsaf, dus ik doe de richtingaanwijzer naar rechts. Ik laat het koppelingspedaal opkomen en ik doe een heel klein beetje op het gas. En dan rijden we zo heel rustig weg. En dan gaan we nog een keer naar rechts. Oké, nog een keer proberen. In Amsterdam is het, en in heel Nederland natuurlijk, is het lastig dat er veel fietsers rondrijden. Dus je moet ogen in je achterhoofd hebben. Nu gaat er bijvoorbeeld iemand langs me heen. En kan ik niet doorrijden, moet ik even wachten op andere auto's die mij voor zijn. Oké. Je moet altijd voorrang geven aan de mensen die dat verdienen. Oké, nu ga ik naar zijn tweede versnelling. En we rijden nog door Amsterdam. En ik moet ver naar het oosten van het land. Dat is al best spannend. Even de ruitenwissers weer aan, want het gaat iets harder regenen nu. En hier in de stad mag je maar 30 km per uur rijden. Dat is niet zoveel. Het voordeel... ik geef even links aan. Ik laat zien aan de andere auto's dat ik links af wil. En ik sorteer hier voor aan de linkerkant. Want wij willen naar de snelweg. Daar staat een stopbord. Een stopbord betekent dat jij moet stoppen en even wachten. Ook als jij ziet dat er niets aankomt, moet je toch even stoppen. Maar er komt inderdaad niets aan. Dus ik ga verder en ik ga hier linksaf. Zo de weg op. Hier is een stoplicht. Dat staat op rood. Het stoplicht staat op rood. Dus ik ga even langzamer rijden. Ik hoef niet helemaal te stoppen, want het stoplicht gaat alweer op groen. En we gaan rechtdoor zo. En hier rechts aanhouden. Omdat wij de snelweg op willen. Richting Utrecht. Ik schakel weer terug naar zijn 1.
naar de eerste versnelling. Want anders, als jij wil optrekken zo in een hogere versnelling, dan zegt de auto, ik stop ermee. Dus ik heb nu met mijn linkervoet de koppeling ingedrukt. En met mijn rechtervoet heb ik het middelste pedaal, de rem ingedrukt. Zodat hij ook niet kan rijden als de weg niet helemaal recht is. Ik laat langzaam de koppeling opkomen. En ik geef gas. Zo, ik zit nu in de 4e versnelling. En in de 4e versnelling gaan we zo'n bijna 100 km per uur. Dat mag hier op de ringweg van Amsterdam. De meest langzame auto's rijden rechts. En de snelste rijden links. Je mag maar 100. Maar sommige auto's hebben... sommige bestuurders hebben een beetje haast. Die gaan toch links rijden en iets sneller dan 100. Dat doe ik natuurlijk nooit. Zeker niet als ik een video maak. Ik moet wel altijd 2 handen op het stuur houden. En me goed concentreren op het verkeer. Ik wil wel graag even voorbij deze vrachtwagen rijden voordat ik ga afslaan. Voordat ik rechtsaf ga slaan naar een andere snelweg. Omdat deze vrachtwagen A, langzaam is en B, als ik achter een vrachtwagen zit, kan ik niet zoveel zien. Dus ik ga er voorbij en ik ga nu mijn richting naar rechts aangeven. Ik ga naar de rechterbaan en ik ga nog een keer rechts af. Zo, rechts aangeven, rechts afslaan naar de rechterbaan. Maar de rechterbaan rijdt altijd een beetje langzaam. Dus ik ga toch nog even naar links. Deze weg is 3 banen breed, zoals je ziet. En ik ga nog een keer naar links, want ook deze auto's gaan niet zo snel. Hier is een bocht, een scherpe bocht. Dus we moeten een beetje langzamer rijden. En je ziet over 1 kilometer worden het 2 banen. Dus we hebben nu 3 banen. Maar het worden zo direct 2 banen. Dus ik ga alvast weer even naar rechts. Het gaat ook harder regenen nu, dus ik zet de ruitenwissers even op een hogere stand. Links moet vrij blijven voor de meest snelle rijders. En dat zijn niet alleen mensen die haast hebben omdat ze naar hun werk moeten, maar wie weet zijn er ook mensen die echt een noodgeval hebben. En dan kunnen ze op de linkerbaan sneller rijden dan de rest. Nu blijf ik een tijdje deze snelweg volgen. Ik blijf een tijdje rechtdoor gaan op deze snelweg. Nou ja, daar is een snelweg ook voor natuurlijk als jij ver moet rijden. Dat jij een lang stuk rechtdoor kan rijden zonder af te hoeven slaan. Zonder een afslag of een uitrit te hoeven nemen. Dus dit is altijd het saaiste stuk van rijden, want je rijdt alleen maar rechtdoor. En als je net begint met rijden, heb je natuurlijk geen aandacht voor andere dingen dan jouw stuur en jouw gaspedaal en de auto's direct om jou heen. Maar als je al iets langer rijdt, dan kun jij misschien af en toe even kijken naar de mooie dingen om je heen, zoals deze brug hier. Ik ga nog steeds rechtdoor. Je ziet misschien van links komt er een baan bij of een paar banen bij. Hier is de weg heel breed. Als er een baan bij komt, geen paniek. Jij rijdt gewoon rechtdoor. En zolang jij rechtdoor rijdt, moeten andere auto's rekening met jou houden. We gaan de tunnel in nu en nu rijden we door de tunnel. Nu rijden we door de tunnel en nu rijden we de tunnel weer uit. En er is ook aan de andere kant van de tunnel geen licht. Gelukkig zit de tank vol. We hebben benzine voor de hele dag. Dat is geen probleem. Dus we hoeven hier niet bij het tankstation te stoppen. Dat hoeft niet. Ik zie hier wel knipperende bordjes voor mij. Dat is nooit goed nieuws. Dat betekent dat jij daar langzamer moet rijden. En als jij langzamer moet rijden, dan betekent dat dat er iets is gebeurd. En wij moeten hier rechtsaf. En de meest linker 3 banen gaan naar links. De meest rechter 3 banen gaan naar rechts. Ik ga alvast 1 naar rechts opschuiven. Dat doet deze auto voor mij ook. Let altijd op wat de auto's voor je doen. Hè.
En ik zie hier op de borden dat het voor mij hier 50 km per uur wordt. Dus dan heb je kans dat wij even vast komen te staan in een file. We staan nu compleet stil. Is dit file? Ja, dit is file. Maar hoe lang deze file duurt, hoe lang wij stil moeten staan, geen idee. Ik kan even mijn haar goed doen onder mijn pet. Zo. De baan rechts rijdt nog wel iets door. Dat zie je aan de lichten die voorbij komen. De koplampen zijn dat trouwens, de koplampen van de auto's. Nu gaan we weer een klein stukje rijden in z'n 1. Dus ik laat weer de koppeling opkomen terwijl ik een heel klein beetje gas geef. Ik laat het gas los, ik druk de koppeling weer in en ik duw met mijn voet op de rem om weer stil te staan. Weer hetzelfde, koppeling iets op, heel voorzichtig, totdat je voelt dat de auto gaat trekken. Dan geef je een klein beetje gas, iets meer gas. Ik laat de koppeling helemaal los. De file is nog niet helemaal voorbij, maar het is ondertussen wel wat lichter. Dus we kunnen in ieder geval goed zien dat wij in de file staan. De plekken waar het 's morgens en 's avonds vooral heel druk is, dat zijn de plekken waar mensen 's morgens werken en 's avonds wonen. In de file moeten we wel veel schakelen heen en weer, want we gaan van snel naar langzaam, naar snel naar langzaam. Ik heb zelf mijn rijbewijs gehaald toen ik 19 was. Ik ben gaan rijden toen ik 18 was. Maar de eerste keer slaagde ik niet voor mijn praktijkexamen. Ik was vergeten te stoppen voor een vrouw met een kinderwagen bij een zebrapad. En daar moet jij altijd stoppen voor voetgangers als er geen stoplicht is. Dan moet jij stoppen. Dat vergat ik. Ik zit de hele tijd achter dezelfde auto. Dus ik vind het wel even tijd dat ik daar voorbij ga. En kijk, voor je zie je dat het niet helemaal goed gaat. Mensen kijken niet helemaal goed en mensen hebben haast. Maar soms is het oké om even een beetje snelheid te maken om ruimte te geven aan andere auto's. Want je ziet hier rechts, is er heel veel ruimte nu voor mij, dus ik ga hier naar rechts. Ik geef mijn richting aan naar rechts en hier ga ik iets rustiger rijden. En dan is er weer meer balans in het verkeer. Zo. Heel eerlijk gezegd ben ik geen fan van autorijden. Omdat ik het gewoon een beetje saai vind. Het is wel heel handig, want je blijft droog. Hè? Het is droog in de auto, geen regen in de auto. Maar het is ook gewoon een beetje saai. Wat ik veel liever doe is, wat je misschien achter mij ziet, daar rijdt een motor. Dat vind ik veel leuker. En ik wil deze motor ruimte geven, maar hij blijft achter mij rijden. Nou, dan niet. Dan ga ik weer naar links. De auto voor mij slingert een beetje van links naar rechts, dus ik ga hem even inhalen. Oh, dat gaat weer bijna niet goed. Die zag de auto achter hem niet, dat bedoel ik nu. Rustig rijden en goed kijken. Rechts aangeven, de richtingaanwijzers naar rechts en dan vloeiend en niet te langzaam doorschuiven. Je moet het niet te langzaam doen, want de situatie in het verkeer kan weer veranderen. En dan weten mensen niet goed wat jij gaat doen, wat jij wil. Ik ga nu naar rechts. Ik ga alvast 1 baan opschuiven naar rechts. En daarna ga ik rechts voorsorteren. Voorsorteren, dat betekent alvast gaan rijden in de baan waar jij zo direct naartoe moet. En wij gaan van deze weg af een andere weg op. Ik schakel terug naar 4. Want we krijgen hier een afslag. Ik neem de afslag hier naar 3, terugschakelen. En hier moeten we langzamer rijden, rustiger rijden. Scherpe bocht komt eraan, dus rijd niet harder dan 30 km per uur, staat er. En nu rijden hier veel auto's. Veel auto's komen hier samen op deze weg. Dat is voor mij niet zo'n probleem, want ik ben er bijna. Ik moet nog maar een klein stukje hier. Want ik ga hier soep afleveren in het dorp. Thuisbezorging. En ik doe de richtingaanwijzer uit.
uit. Ik doe hem de andere kant op, naar links nu, want ik moet zo links afslaan. De camera schudt een beetje, want er zitten hier veel kuilen in de weg. Nog een stoplicht, die staat nog op groen. Hopelijk blijft hij op groen staan. Ja, dat halen wij. Nu zijn we echt in het dorp. Of komen we bij het dorp. We hebben eerst een kleine rotonde hier. En we rijden over de rotonde naar rechts. Dus ik ga weer voorsorteren naar rechts. Zo, we nemen de rotonde en we nemen meteen de eerste afslag naar rechts. Even goed kijken dat er geen fietsen aankomen. Nee, geen fietsen. En we geven weer een beetje gas. In het dorp mogen we 50 km per uur rijden. Dat doe ik in zijn 3. In de derde versnelling. En we gaan hier rechtsaf. Dus we nemen de eerste afslag van de rotonde. Al deze mensen moeten op mij wachten, want ik rij op de doorgaande weg. Dit heet een verkeersheuvel. Dat is om auto's langzamer te laten rijden. Oh. Ja, altijd blijven kijken, mevrouw. Dat had je leuk gevonden als ik tegen die auto was opgereden. Het was wel de schuld ook van die mevrouw geweest. Niet mijn schuld. Deze kant op. Ook voor de fietser langs. Zo, hop. En precies om 9 uur sta ik met soep voor de deur. Ik heb de auto geparkeerd stilgezet. Dus de versnelling weer in zijn neutraal gezet. Neutraal is als je zo in het midden staat. Ik heb de handrem weer zo ingetrokken. En ik haal de sleutel uit het contact. En het is tijd om de soep af te leveren. Dus ik hoop dat je iets geleerd hebt van mijn rit. En ik ga nu even de soep brengen. En jou tot de volgende video gedag zeggen. Adieu.